Mijn waarde volksgenoten, we vieren de eerste en laatste overwinning van Vlaanderen nu 718 jaar geleden al. Tijdens de 11 juli-vieringen zingen de Vlamingen, ze zullen hem niet temmen, zolang een Vlaming leeft, zolang de leeuw kan klauwen, zolang hij tanden heeft. Dat is natuurlijk onzin, want een leeuw klauwt niet met zijn tanden, maar met zijn klauwen. Maar dit terzijde, Vlaanderen vierfeest. Dan zingt men ook, zijn weiden als wiegende zee. Maar er zijn geen weiden als wiegende zee. En ook de Noordzee is vervuild. Alleen blijft de wind, die zoals in het verleden over de lafheid van de Vlamingen huilt. De Vlamingen! Die eens als vrije poorters in 1302 de Franse ridderfleur versloegen en op een nacht met terreur en met moorden tijdens de Brugse metten het Frans kinjonsverraad de dood injoegen. Maar dat is allemaal historie. Ons volk heeft lijdzaamheid geleerd. Zijn een volk zonder fierheid. Een volk zonder glorie. Ja, tegen de Fransen nog eenmaal opstandig. Voor ouder en heert, nog eenmaal een kruistocht voor God en voor zijn kerk en boerenzonen. Met lijven als beren trokken in drommen naar de Congo, naar het missiewerk om er de negertjes Frans te leren. Vlaamse soldaten in Flandersfield kleurden met hun bloed de papaverschoot. Voor een staat die hun bloed niet verdiende en hen verstoorde door grafschennis tot zelfs in hun dood. In 1940 knapen nog, vol idealen, vielen neer in Rusland in steppengras omwille van leiders met hun verhalen dat het voor God en voor Vlaanderen was en zij die terugkeerden werden verstoten, in apenkoten opgesloten door mensen van hun eigen land. Maar nu gaat het beter. De goede burgers bouwen bedrijven en villa's. Het gaat hem voor de wind. Hun Duitse wagens en hun dure wijven en hun welvaart maakt hem blind voor het feit dat ze nog altijd niet vrij zijn. En daaraan verhelpt geen parlement. Het is een illusie van gearriveerd zijn voor een kleine elitaire bende waarvoor die andere Vlamingen stemmen. En dan maar mopgen op de staat en de belastingen. Tijdens de 11 juli-viering zingen van ze zullen hem niet temmen. Waarna elkeen weer naar huis toe gaat. De politiek is nu verpest en dat zal iedereen beamen. Maar na de oekases van de traditionele partijen zeggen ze allemaal amen. Waar is de roudere fierheid nu gevaren? Vervangen door politieke correctheid en groen chagrijn. En het is moeilijk na al die jaren nog een overtuigd Vlaming te zijn. Want er zijn geen weiden als wiegende zee. En ook de Noordzee is vervuild. Alleen blijft de westenwind die zoals in het verleden over de lafheid van de Vlamingen huilt. Maar desalniettemin wens ik u een prettige 11 juli.